De 200 historische skippen die het van Snits via onder andere Skierne Gautum en Weidum naar Ljout varen, komen jou weer de middagstadig aan de Haardstad binnen. Op dat stuit is het likwijls nog ernstig op de kades. Alleen de diehards staan in de Rijn naar de boorten te zien. Ik vind het evenement en zoveel oude boten, ja, dat is heel erg leuk. Dus al regent het nog harder, ik blijf staan. Het is jammer voor alle taskogers en de passagiers die mij binnen. Er ben ik 400 passagiers op die schippen mij. Dus die zullen nou wel even naar binnen gaan, dat weet ik net. Maar ja, je had erbij. Het is Friesland, hè? Dus van alle kanten wettig. Nevens de organisatie is het dreig om krek te zien hoeveel mensen er rondnota naar het evenement tak aan binnen. Maar het is in elk geval minder dan verwacht. In het voorwie nog waarschuwen voor vertraging voor het verkeer, maar dat liep het dat ervan. Voor het verkeer op het water is dat wel oors. Het is gewoon persen. Ik bedoel, 200 van die grote bakken. Prachtige schepen, jouwend in. Dat is natuurlijk, het is wringen. Het is echt bom en bom vol. En de meeuwen zitten hier nog bij een oversterrentocht. Dus het water is vol. Ja. Ik kan straks haast van hier naar de overkant rennen. Dus dat is pas en beter. Voor waar het wel over het Rijn kan, de skippen is een morgen nog in de Friese Haardstad. Man die varen ze terug naar Dokkum en het Duitse leer.